In 1981 openden de deuren van het alom bekende café Het Upke. Na 35 jaar kwam daar gisteren een eind aan. In een warm lentezonnetje namen de vaste stamgasten en de rest van Venray afscheid van Rien als uitbaatster. Al die tijd stond zij achter de toog in het klusse café. Op de laatste dag liet ze alles op zich afkomen. Nou, ja, het gaat wel eigenlijk. Nog wel, maar ik weet niet wat het dadelijk is, dus... Nee, maar het is prima zo. Je ondergaat dit zoals het gaat? Ja, ik heb geen andere keuze meer, dus nee, dat is goed zo. Okay. Als je het nou terugkijkt op die 35 jaar, wat is je dan als mooiste herinnering bijgebleven? Of zijn het er vele? Dat zijn er te veel om op te noemen. Ze zijn eigenlijk allemaal bijna even mooi of even slecht geweest. Dus nee, ik heb niet echt één specifiek ding. Het zijn allemaal mooie dingen geweest. Is er nog iets wat je wilt vertellen aan al die trouwe klanten? Ja, gewoon dat ik ze nogmaals wil bedanken voor het vertrouwen wat ze mij gegeven hebben. Diverse verenigingen werden hier opgericht en voor anderen was het een plek waar belangrijke beslissingen werden genomen. Ja, wij hebben natuurlijk als Joekskapel mooi zat, 38 kan niet, want toen was het ook nog niet. Toen waren wij al bij Rien in het café. En ja, we hebben dus fantastische jaren. Op zaterdagmiddag hadden wij aanvankelijk altijd om 4 uur repetitie met muziekinstrumenten. En in de loop van 35 jaar is dat muziekinstrumenten er wat afgegaan. Maar we hebben wel de repetitie volgehouden. De tijd van tussen 4 en 7 op zaterdagmiddag is nog steeds onze repetitie aan deze tafel. En ja, het is met weemoed dat we nou terugkijken. Dat we afscheid nemen van Rien, van het oude Upke. En we zijn natuurlijk heel benieuwd hoe het dadelijk verder gaat. En vandaag vonden we in het hoekje, in het nieuwe kant van het café, de oude tafel. En zijn hier neergestreken. En zitten hier nou oude koeien uit de sloot te halen, zal ik maar zeggen. Ik denk dat vandaag ook een stukje Pila's verleden verdwijnt uit Venray. Of zie ik dat verkeerd? Nee, dat zit eigenlijk helemaal goed. Want ja, niet een klein beetje Pila's verleden, wat ik net al vertelde. Ja, in de 35-jarige historie van het Upke zijn eigenlijk alle grote of kleine beslissingen namens Vastelandvereniging Pila's hierboven in het Kermer genomen. Dus die Vastelandse historie, inderdaad, daar komt wel een einde aan, helaas. Verloren als horecapand gaat het Upke echter niet. In juli opent Riens dochter Floor samen met haar man Twan hun eigen gastrobar.